Het merendeel van de woningeigenaren vindt zijn eigen huis mooier dan het huis van de buren. Dat is op zich ook heel erg logisch, want als je jarenlang met veel plezier in je eigen huis gewoond hebt, dan is dat een reden vaak om jouw huis ook hoger in te schatten dan het huis van de buren. Wellicht heeft het de afgelopen jaren je een gevoel van veiligheid gegeven of geborgenheid, of heb je er een heleboel mooie momenten mee gemaakt. Dan is jouw woonbeleving een onderdeel van jouw persoonlijke leven. Echter, soms vergeten verkopers om kritisch en objectief naar hun eigen huis te kijken. Als je al jarenlang in je eigen huis woont, dan ben je op een gegeven moment blind geworden voor je eigen huis en zie je de minpunten van je woning niet meer. En dat kan zijn bijvoorbeeld onafgemaakte klusjes, of het kan bijvoorbeeld een lekkageplek zijn van een oude cv-ketel. De cv-ketel is al lang vervangen, alleen heb je die lekkageplek nog nooit opgelost. Wat ik bijvoorbeeld wel zie is dat soms in huizen wel eens alleen nog maar peertjes aan het plafond hangen. En dan hebben mensen ooit het idee gehad om daar een mooie lamp op te hangen. Maar ja, na jarenlang functioneel gebruik van hun huis, ja, zijn ze dat eigenlijk helemaal vergeten. En zijn ze dus in wezen blind geworden voor hun eigen woning. Wees slim en vraag een derde om eens kritisch naar je huis te kijken. Laat een goede vriendin of eventueel een woonstylist eens proberen met de ogen van een koper naar je huis te kijken. En vraag hen, wat zou jij nou aanpassen aan mijn woning? Wellicht krijg je daar een veel realistischer beeld van je woning en zien zij dingen die een mogelijke koper waarschijnlijk ook ziet als ze door je huis gaan lopen. Met het enige voordeel is dat jij nu nog in de gelegenheid bent om die dingen aan te passen, zodat een koper straks minder bezwaren heeft. Dus tip 1 is eigenlijk, als je denkt dat je blind voor je eigen huis geweest bent, vraag een ander om eens kritisch naar je huis te kijken. En oh ja, je hebt er niks aan als iemand alleen maar je naar de mond wil praten en je vertelt hoe mooi je woning is. Je bent het meest geholpen met echte, oprechte, eerlijke feedback.